Welkom terug bij Omroep Zeeland. Wat gebeurde er afgelopen week allemaal in de provincie? Kijk mee, van dag tot dag. Het Zeeuwse bedrijf Delta Fiber heeft een grote Amerikaanse investeerder binnengesleept. Het Zeeuwse bedrijf wil op het gebied van glasvezelaansluitingen de concurrentie aangaan met Ziggo en KPN. En met de nieuwe Amerikaanse investeerder Stonepeak kan Delta Fiber sneller glasvezel gaan uitrollen in Nederland. Eerder stapte ook al een grote Zweedse investeerder in het Zeeuwse bedrijf, dat over 4 jaar in totaal 2 miljoen glasvezelaansluitingen wil hebben in Nederland. De stormvloedkering bestond maandag precies 35 jaar. Reden voor trotsheid en feest. Maar er is ook bezorgdheid. Want door de snelle zeespiegelstijging zal de kering in de toekomst namelijk een stuk vaker gesloten moeten worden. Tijdens de bouw van de Oosterscheldekering ging men ervan uit dat bij een zeespiegelstijging van maximaal 40 centimeter de kering zo'n 200 jaar het achterland zou beschermen. Maar door de snellere zeespiegelstijging moet deze berekening worden aangepast. Als we niet in staat zijn om klimaatverandering te beperken, het Parijsakkoord te halen, dan blijft het niet bij die 40 centimeter in de komende eeuwen. En dan krijgen we meer te verstouwen. En dan verandert eigenlijk de functionaliteit van zo'n kering, want dan gaat die vaker dicht. Het sluiten van de kering heeft meerdere consequenties. Dat betekent dat natuurlijk dan de dynamiek van de Oosterschelde dat verandert. Dus dat heeft gevolgen voor de natuur. En dan kunnen we dus gaan nadenken van, willen we misschien dat systeem anders inrichten? Willen we misschien deels dijken op hoogte, zodat die vaker open kan? Of willen we misschien onze dijken niet per se hoger maken, maar wel zo sterk dat er water overheen kan komen? En misschien met een dubbele dijk erachter, zodat je een combinatie maakt van waterveiligheid en natuur. Dus er is een breder scala aan optie dan alleen die Oosterscheldekering. Volgens Rijkswaterstaat hoeven we ons de komende 30 jaar in ieder geval geen zorgen te maken over de veiligheid. Technisch gezien ziet de toekomst van de kering er goed uit. Want dat voldoet nog steeds aan de verwachte levensduur. En technisch gezien kunnen we hem ook zo goed onderhouden en in staat houden. Functioneel gezien ligt er een lastigere opgave. De ontwikkeling van de zeespiegelstijging heeft enorme invloed op de functionaliteit van de Oosterscheldekering. Dus we zullen zien dat in de toekomst de Oosterscheldekering vaker gesloten zal moeten worden. Ja, en ergens is er een optimum of een einde aan het aantal keren sluiten. En nou ja, goed, dat wordt onderzocht vanuit het Delta-programma. En dan gaan we naar kijken wat daaruit komt. Dat is de toekomst. Vandaag kijkt Rijkswaterstaat vooral terug op 35 jaar stormvloedkering. Met het neerlaten van deze laatste schuif stel ik de stormvloedkering in de Oosterschelde officieel in gebruik. Kijk, dan ga ik een beetje glimlachen, maar ik zie wel een hoop mooie evenementen met de Oosterschelding op de achtergrond of iets meer op de voorgrond. Dus de Tour en de Tour-etappe was zeker een hoogtepunt voor wat betreft publiciteit en zichtbaarheid van de Oosterscheldekering. Een groot feest wordt er vandaag overigens niet gevierd door Rijkswaterstaat. Dat gebeurt waarschijnlijk pas volgend jaar, als de Deltawerken in zijn geheel 25 jaar bestaan. Zeeland geniet na van de kustmarathon die afgelopen weekend weer gehouden kon worden. Veel bijzondere momenten daar. Een top 5. Ik ben echt helemaal choco. Ik had echt super zere benen op het laatst. Het viel toch nog wel tegen. Wat gebeurde er, joh? Ik kreeg een flinke krampaanval. Je viel gewoon om. Ja, dat hoort er ook bij. Ik zou het eigenlijk wel weten als ik mee zou lopen. Ik zou hier de hele dag blijven staan. Maar ja goed, eten is bij mij leven. Kijk, die hebben al wat te pakken om te drinken. Kom er eens even bij, heren. Waarom heb je dat verdiend? Van de vrouwen, omdat we hard gelopen hebben. Ja? We hebben ons best gedaan. Broodje frikandel. Is die lekker? Heerlijk. Gaat er denk ik wel in, hè? Dat is echt zo lekker. Wat is dat nou toch? Champagne? Champagne? Gewoon een klein biertje. Voor de laatste meters
Dat moet gevierd worden. En van wie heeft u die gekregen? Die hebben we heel de weg meegenomen. Meneer, de frikandelkroket zit er net in. Ja, de bouillon heb ik net opgegeten of gedronken. De kroket doe ik niet, want ik ga vanavond een frietje eten. Nee, maar kroket niet, dat vind ik niet nodig. Samantha Luitwieler, winnares dus van 2 jaar geleden. En 14 mannen en 1 vrouw moet ik zeggen. 15 man wilde ik zeggen, maar dat moeten we maar heel snel afleren. En ja, ze loopt heel ver voor, zagen we net. En het ziet er goed uit, dus je zou zeggen kat in bakkie. Schitterende prestatie voor Samantha Luitwieler uit Vlissingen. Voor de 2e keer in haar carrière wint zij de Zeeuwse Kustmarathon. Was dit nou het meest praktische outfit om uit te kiezen? Natuurlijk niet, maar als het een bad day is, moet je er toch een vrolijke noot van maken. Maakt hij het verschil? Nog 1 keer aanzetten. Van Beusichem bijna in de dranghekken. Oh jongens, wat gebeurt hier? En het is gebeurd. Tim Pleiten met een tempoverstelling in de Langstraat waar Christian van Beusichem geen antwoord op geeft. En dan gaan we een derde overwinning krijgen van de kustmarathon voor Tim Pleiten. In 2016 won hij, in 2019 won hij. En nu op de boulevard in Zoutelanden maakt hij het verschil met Christian van Beusichem. Hij komt nu in het zicht van de finish, de mensen klappen een ander stuk. En daar is de winnaar, Tim Pleiten uit Vlissingen. Uitstekend gedaan. De 32-jarige man uit Oost-Soeburg, die verdacht wordt van poging tot doodslag op een politieagent, blijft langer vastzitten. Eind juni hield de politie een controle in Vlissingen waarbij de verdachte de agent aanviel. De agent schoot de man vervolgens neer. Na het incident gingen er filmpjes rond op social media van het voorval. De eerste van de ruim 1000 vissen van het arsenaal in Vlissingen zijn opgehaald door hun nieuwe eigenaar. De afgelopen weken sloot het attractiepark de deuren, waardoor ze op zoek moesten naar een nieuw thuis voor de dieren. Al dacht deze clownsvis daar anders over. We hebben er wel 1 gevangen, maar de tweede die duikt helemaal ergens tussen. Dus ja, moeten we het hele aquarium leegpompen. Dus dat wordt vervolgd. Veel dieren blijven in Nederland. Ze gaan bijvoorbeeld naar Sea Life in Scheveningen. En ook Deltapark Neeltje Jans heeft een aantal vissen overgenomen. Gaat u nog wel eens kijken, denkt u? Ja, ik denk dat ik zeker bij alle aquaria wel regelmatig even ga kijken hoe het met de beesten gaat. De hele verhuisoperatie gaat nog tot december duren. Korfbaltrainer Arke Goedkoop moet op zoek naar een nieuwe club. Hij vertrekt bij Fortis in Oost-Soeburg. De club is niet goed begonnen aan het seizoen in de eerste klasse en denkt dat Goedkoop het tij niet meer kan keren. 2 weken geleden verloor Fortis voor de 3e keer op rij. Eerder was Goedkoop nog zeer succesvol coach bij Top Arnhemuiden. We mochten tijdens de lockdown allemaal even geen bezoek ontvangen. En dat gold natuurlijk ook voor gevangenen. Gevolg, er werd veel minder naar binnen gesmokkeld. En nu nog steeds maken de glazen schermen het een stuk moeilijker. Maar toch, het smokkelen gebeurt bij gevangenis Torentijd in Middelburg nog steeds. We zagen eigenlijk gelijk dat het gooien over de muur populair was. Nou goed, is dat een soort kat-en-muis spelletje, hè? Gooien over de muur. Oké, wij nemen weer actie. Dus we hebben van die ijzerdraden op de muur gedaan. We hebben meer buitengrondes laten lopen door personeel. En we hebben in samenwerking met de politie meer surveillance gekregen. Nou, toen kwam de invoer. Maandelijks kunnen spulletjes voor gedetineerden gebracht worden. Kleding, boeken, dat soort artikelen. En vonden we dus veel meer, of vinden we nog steeds, veel meer terug binnen de invoer. Het gaat dan om drugs die in kleding worden genaaid of geprepareerde schoenen. Bij het verpakken van spullen die over de gevangenismuur worden gegooid, is ook een hoop inventiviteit te bespeuren. Tennisballen gevuld met drugs. Vorige week toevallig vonden we nog een pakketje. Er zat een telefoon in een oplader en dat was dan verpakt in gras, in kunstgras, hè, zodat het minder snel op zou vallen. Maar goed, wij hebben het gelukkig kunnen onderscheppen. Dus op dat soort wijze komen spulletjes hier binnen. Nu zou je denken dat een telefoon naar binnen smokkelen best lastig is, maar ook daar hebben criminelen wat op gevonden. Tegenwoordig heb je een nieuw maattelefoon. Ik zal hem ernaast houden.
Ja, deze telefoontjes zijn moeilijker te onderscheppen. Toch is er ondanks al die creatieve smokkelmethodes een sterke daling te zien. In 2019 werd 127 keer iets onderschept. In 2020 daalde dat naar 86. En in de eerste 8 maanden van dit jaar is er nog maar 19 keer iets gevonden. Dat werpt de vraag op of bezoek achter glas niet een blijvertje zou moeten zijn. Als het gaat om contrabanden binnenbrengen, ja, dan zijn die schermen in de bezoekzaal echt een uitkomst. Er zitten natuurlijk ook nadelen aan. Je kunt je partner niet meer aanraken. De humaniteit neemt wat af. Nou ja, goed, humaniteit jegens beveiliging, ja, wat telt zwaarder? We gaan wachten op een besluit. En ja, ik heb dan wel zorg over de hoeveelheid contrabanden die binnen gaat komen. De sluisdeuren, bruggen en rioolschuiven van de nieuwe sluis in Terneuzen komen pas eind maart 2022 aan. De onderdelen komen uit China en die zijn later door corona. Het was ook lastig om kwaliteitscontrole te doen. Er zijn permanent een aantal mensen in China aanwezig om de kwaliteitscontrole te doen. Maar die hadden problemen met heen en weer reizen. Toch levert het voor de bouwwerkzaamheden aan de sluis geen problemen op. Ze zijn wat later dan de oorspronkelijke planning. Maar voor het bouwwerk komen ze op tijd. Ze worden ook tijdelijk opgeslagen. Dan eerst hier in de kanaalzone. Voordat ze feitelijk ook hun plaats kunnen krijgen in de nieuwe sluis. De kerncentrale in Borselen beschermt zijn e-mail onvoldoende tegen cybercriminaliteit. En daardoor is de centrale kwetsbaar voor onder meer gijzelsoftware, zeggen experts in tv-programma Zembla. Het onderzoeksprogramma heeft in totaal bij 100 bedrijven gekeken in hoeverre de e-mail beveiligd is. Zelfs de kerncentrale van Borselen heeft zijn systemen niet maximaal beveiligd. Het blijkt mogelijk om de e-mail van Borselen-medewerkers te misbruiken. In een reactie zegt EPZ... EPZ heeft te maken gehad met pogingen van ransomware. En omdat wij goed weerstand kunnen bieden aan cybercriminaliteit en dit permanent monitoren, kunnen wij stellen dat geen enkele poging succesvol was. De kerncentrale zegt dat de nucleaire veiligheid niet in het geding is, omdat dat deel van het bedrijf niet is aangesloten op internet. Wel heeft het bedrijf, naar aanleiding van het onderzoek van Zembla, extra maatregelen genomen. Ook bij de veiligheidsregio Zeeland was de e-mailbeveiliging niet op orde. Ook zij hebben toegezegd dit versneld op te pakken. Donderdag is het gebied Waterdunen bij Breskes geopend. De wandelpaden tenminste. Zeeuwen en toeristen kunnen nu met eigen ogen gaan zien hoe dat gebied eruit ziet. Het project liep jarenlang vertragingen op door problemen met de waterdoorlaat, die van Waterdunen een uniek zilt-natuurgebied moet maken. Molenkaten gaat nu snel beginnen aan de aanleg van een vakantiepark in het gebied. Vaak merk je al dat als projecten langer duren, dat mensen dan wat ongeduriger worden. En dat begrijp ik ook heel erg. Ik heb wel geprobeerd om al die jaren wel aan te blijven geven dat wij zijn echt committed en here to stay. Absoluut. Noem eens wat data. Data. Wij grondoverdracht eind dit jaar. En dan kunnen wij beginnen met bouwen van onze eerste fase. En dan verwacht ik dat we daarmee open kunnen in het voorjaar van 2023. Het omstreden parkeerbeleid in de gemeente Veren wordt vanaf januari aangepast. Zo hoeft de visite bijvoorbeeld minder te betalen voor het parkeren en gaat op veel parkeerterreinen het uurtarief omlaag. De gemeente heeft dit besloten naar aanleiding van een enquête onder inwoners. Jan Mosmans uit Veren voert al lange tijd strijd tegen de hoge parkeertarieven. Dat is mooi, dat is een mooi begin zou ik willen zeggen. Dat het hier verlaagd wordt is duidelijk. Dat ze zelf wel inzien dat ze gewoon hun hand overspeeld hebben eigenlijk met die hoge tarieven. Toch is er volgens Mosmans nog ruimte voor verbetering. Zo zou volgens hem de prijs van een dagkaart met de helft omlaag moeten. Sparta heeft Dolf Rox per direct uit zijn functie gezet. Rox, afkomstig uit Oosterland, was al jaren aan de club verbonden. Van hoofdtrainer tot technisch directeur en de laatste jaren was hij hoofd van de jeugdopleiding. Maar de club wil een andere koers gaan varen wat betreft de jeugd. En dat is de verklaring die Sparta geeft voor zijn ontslag. Het klimaatplan voor Zeeland. Daarover ging het vrijdag in Provinciale Staten. Grote zorg is voorlopig: hebben we in Zeeland in de toekomst nog wel voldoende zoet water voor de landbouw? Een aantal mensen op Schouwen-Duiveland heeft het heft in eigen handen genomen. Hier moet de pumpen komen, zoals we dat in Zeeland noemen.
We staan hier aan de Oosterschelde. Vanaf Tolen moet hij onder de Oosterschelde door naar Schouwen-Duiveland komen. De aanvoer van zoet water. Stichting De Pupe wil een ringleiding voor water aanleggen over een groot deel van Schouwen-Duiveland. Met vertakkingen naar verschillende landbouwgronden. Akkerbouw, fruitteelt, glastuinbouw en veehouderij mogen er tegen betaling gebruik van maken. De droge zomers van 2019 en 2020 hebben immers duidelijk gemaakt dat zoetwater schaars kan worden op het eiland. We zijn hier omringd door zoutwater. De Oosterschelde, de Grevelingen, Noordzee. Alles wat hier omheen is zout. Dus wij hebben externe aanvoer nodig. Is er genoeg animo om eraan mee te doen bij de mensen hier? We hebben een eerste bijeenkomst gehad waar op 2 mensen na die uitgenodigd zijn gekomen zijn. Dus er is ontzettend veel animo. De lozingsvergunningen voor 3M in Antwerpen worden eind oktober al strenger. Dat zei de Vlaamse minister De Mier in Den Haag na overleg met minister Visser. 3M heeft illegaal kankerverwekkende PFAS-stoffen geloosd. Hoe streng de vergunning voor 3M gaat worden is nog niet duidelijk, maar de wil is er. Ik vind het heel belangrijk dat we die vergunning verstrengen. Het gaat over ons leefmilieu, het gaat over onze leefkwaliteit. Het gaat ook over de gezondheid natuurlijk van de mensen. En daarnaast loopt daar ook een onderzoekscommissie, ook in het parlement. Ik heb het dossier vanuit Vlaanderen ook geagendeerd op de Europese Leefmilieuraad. We gaan samen ook met Nederland en Duitsland, Denemarken, ook voor dat verbod van die PFAS-stoffen. Ik denk dat het ook heel belangrijk is dat er op Europees niveau ook wel duidelijke normeringen komen, zodat het voor elke lidstaat ook wel wat gelijk loopt. Terwijl de verzoeningspoging tussen Nederland en Vlaanderen lijkt te zijn geslaagd, wachten Tweede Kamerleden nog altijd op het debat over het PFAS-gehalte in het water en de gevolgen daarvan bij de ontpoldering van de Hedwige. Op 20 oktober zullen de Zeeuwse Statenleden worden bijgepraat tijdens een speciale informatiebijeenkomst met experts. Daarbij zal ook de PFAS-coördinator, die aangesteld is door de Vlaamse regering, daarbij aanwezig zijn. Daar komt hij. Zo werd het kunstwerk Papa's Deur vrijdagmiddag onthuld op de Algemene Begraafplaats in Middelburg. Het kunstwerk is geschonken door een Middelburger wiens vader al tientallen jaren vermist is. Bij de begraafplaats zijn ze blij met het kunstwerk. Het kunstwerk symboliseert een openstaande deur. Een deur die op een kier staat, waardoor iemand die je mist of een vermiste persoon zomaar ineens doorheen zou kunnen stappen. Waar natuurlijk enorm veel hoop uitspreekt. Papa's Deur is bedoeld als herdenkingsplaats voor mensen die geen tastbare plek hebben om naartoe te gaan. Dat kan natuurlijk een vermiste persoon zijn, maar dat kan bijvoorbeeld ook zijn voor mensen die een dierbare elders hebben begraven liggen. En dan hebben ze hier een plek waar ze even rustig kunnen zitten en bij Papa's Deur misschien een bloemstukje neer kunnen leggen of een kaarsje kunnen branden. En tot zover het weekoverzicht. Straks weer het actuele nieuws van vandaag. Graag tot dan.